Nog 100 meter. 50. En de start is gevallen. Paarden zijn onderweg en de strijd om de leiding gaat aan de binnenzijde, denk ik, gewonnen worden door Segwind. Aan de buitenzijde proberen ze het echter hard. Nummer 3. Ja, daar zijn 3 sporen voor nodig. En Devil is het paard dat daar goed naar voren komt. En die wint toch dat duel. Devil neemt het veld op sleeptouw. Elzals aan de buitenkant van Segwind. Daarachter sluit aan Fulrich van Assem. En achter deze paarden op de 5e plaats Inforgettable. Achter Inforgettable Heuwings win-win. En aansluiting is er voor Drogba Apache en op achterstand geraakt is paard nummer 3 Covergirl. Paarden komen zo dadelijk in de rechte lijn aan de overkant van de baan. En daar vinden we ook de opening die op de klokken wordt gezet door Devil. Beetje een geheim tipje in deze koers. Heeft een lengte voor. Op de 2e plaats is het dan 1.13.7 voor de opening. Segwind. Aan de buitenzijde El Salsa. Achter El Salsa blijft voor ons nog aan de binnenkant. Paard nummer 2, Fulrich van Assem. Achter Fulrich van Assem, Inforgettable. En achter Inforgettable is er aansluiting voor Heuwings Win-Win. En zo koersen de paarden af op de linkerbocht. Met Devil die de zaak op dit moment onder controle heeft. Maar gerust kan hij er nooit op zijn. Want op zijn rug ligt de 1,70 euro favoriet. En dat is paard nummer 1, Segwind. Achter Segwind volgt dan Fulrich van Assem. Buitenzijde dan die El Salsa. Krijgt geen makkelijke koers. Achter El Salsa komt zo dadelijk van de reling af. Paard nummer 7, Heuwings Win-Win. En aan de binnenzijde blijft Inforgettable daar voorlopig nog even zitten. En Elko Korrel en Drogba Apache die sluiten op dit moment de rij. Paarden komen door de finish met nog een ronde te gaan. Tussentijd 1.18.8 Devil. Lekker aan kop van het veld. Tweede plaats aan de binnenzijde Segwind. Heeft geen paard in de buurt. En dat is natuurlijk fijn voor de favoriet. Daarachter ook een mooie trip op maat voor Fulrich van Assem. Aan de buitenzijde krijgt El Salsa het wat moeilijker. Die krijgt zo dadelijk binnenzijde schuin naast zich. Paard nummer 4 Inforgettable. Aan de buitenzijde dan Heuwings Win-Win. En zo gaan de paarden dan af op de overkant van de baan. Doen dat voor de laatste maal. En vooraan is het aan kop. Nog altijd die Devil. Devil. Op de tweede plaats hebben we dan die Segwind. Een derde stelling volgt aan de binnenzijde Fulrich van Assem. Achter Fulrich van Assem komt nu de aanval van Drogba Apache. 17-3 voor de derde 500. En het is aan kop van het veld nog altijd Devil. Op de tweede plaats daarachter probeert van de reling af te gaan Segwind. Daarachter komt Drogba Apache naar voren aan de binnenzijde. Vecht nog altijd goed mee. Die Fulrich van Assem ingesloten zit in Forgettable. En we komen dan op weg naar de laatste rechte lijn. En die Devil gaat toch nog altijd ijzersterk door aan kop van het veld. Tweede plaats Segwind. Het is even hard werken op dit moment voor Michel Rotekatter. Daarachter volgt dan nog altijd die Fulrich van Assem, maar die krijgt een aanval aan de buitenkant van de opkomende Drogba Apache. Inforgettable, die kan daar op dit moment nog net niet tussendoor. En Segwind heeft het moeilijk. Het is gewoon aan kop van het veld nog altijd diezelfde Devil. En die wordt daar van zo langs als zijn leven toch niet meer geklopt. Of het zou een gigant van een outsider moeten zijn. Elko Korrel met zijn Drogba Apache. Maar Devil pakt hem van start tot finish. Tweede Drogba Apache. Derde nog ja op karakter. Maar hij was niet helemaal top Segwind. Hij verdedigt zich ten opzichte van de rest.